In Gasterloon aan de IJsselmar luidt het boorschip Laaksum. Het plak is benammen bekend om een haven die dit hier 100 jaar bestaat. Van de visserij is haast 9 uur. Elke dag weer binnen de mensen overal waar die het Efkasteel komen. En op zijn dag is dit toch blijken dat Elsenien zijn eigen beleving bij dit beziele plak had. Een haven daar de reis begint. Een haven daar de nachten jongen. Die bouwt mij 1000 jerms in 100 jaren. Van zee verwaaide talen, wask onlinen, van hemelen ruten en onspeeld lok. Van dwelmlanternen zeegedienen, of oors van blauwe loft. Een oeren op het strand, bleerte hannen, amer wetter, skepke zaan. Je komt erachter dat het eigenlijk een heel iconisch plak in Friesland is. Meesten hebben in de holle zitten, die hebben er gedachten bij, die hebben er herinneringen bij. En ik denk wel eens onderzoekje, hoe komt dat nou? Hoe is Laaksum zo'n belangrijk plak in uw collectieve Frieske onthoud worden? En het mooie is dat je hier eigenlijk op het plak stiert waar we de Zuiderzee verlenha. Dus Laaksum is eigenlijk het symbool voor het verliezen van een cultuur. En de ruïne hier achter mij van de visafslag is het mooiste symbool daarvan. Dus er stiest hier op een plak waar de breuk met het verliezen eigenlijk op het verheftigste is. En daarom denken we hier bot aan het verliezen, maar eigenlijk ook weer aan de toekomst. De expeditieleden hebben al een hele reis en een riege van optredens efter de reg. Maar je weet al hier onbegonnen. Eindbestemming Laaksum. Het bijzondere van dit plak, dat is de rest van de onmetelijkheid van de IJsselmar. En van het wetter van de IJsselmar. Want het is weer heel oors als de onstuimigheid van de Noordzee. Dit is de eerste keer dat ik hier ben. En het is heel een ontspannend plakje. Maar hij is een gedicht hoe Laaksum schreeuwen. Ja, dat is weer. Maar soms, dat geeft het gedicht ik eigenlijk een beetje hoor. Bij een gedicht has het vooral fantasie nodig. Ik zie of nou pas van dat het een beetje passend is. Maar hoe kwam ze dan aan de informatie? Ja, dat zijn de moderne media. Op YouTube zit een filmpje over oud Laaksum. En dan zie je vooral hier de wask op hingen en dan zie je de viskers en mensen te ruithemmelien. En ja, daar ga ik al een paar dingetjes uithalen. Dus ik zou uitpakken eigenlijk. En klopt het? Was het in de Holle Hiest, maar het beeld van Laaksum? Nou ja, er is hier geen zandstrand te zien, maar verder weer het wel zat ik toch hier. En het gegeven van een hele lietse haven, misschien wel de lietste haven van Europa, dat is al poëtisch genoeg al. En hoe is het, denk je, een plak voor inspiratie van kunstenaars? Ja, dat is het natuurlijk vanwege de romte, het licht. Er is nergens zo mooi licht in Nederland als hier in Gasterland. Het komt mij bakken hoe je heen is maar. Maar het is ik zo dat zo'n hier in 20 kunstenaars hier naar Laaksum komen. En de bekendste is eigenlijk onze schilder Willem van Althuis. Die het de visafslag schilderen, wel 12 keer. En iedereen die kent eigenlijk die schilderijen van Althuis. Dat zit vast in uw holle. En de inspiratie hier, het landschap, de romte, de poëzie, dat is een belangrijk thema in de Friese cultuur worden. Ik zou er wel schreeuwen kennen, ja. Daar ben ik voorzichtig mee aan het begin, maar in stilte. En hoe Laaksum? Hoe Laaksum? Nou, hoe de Zuiderzee. Hoe de meesten hier nog steeds praten over de zee. Hè? Ze had net over het IJsselmar of zo, ze had over de zee. Ja, dat is prachtig hier. En dan kijk ik even naar de orenkant te zien, even naar Enkhuizen en Vrouwenzoon. Ja, wat hier al gebeurd is. Prachtig. Wat is die zon fel, hè? Mooi. Kijk, er is ook nog een scheep. Links van die zon.
Als ik van tevoren dingen bedenk, dan stink ik net met even voor de dingen die gebeuren. Dus stel, je hier nou een heel soort mok geweest, stel je hier vis zitten of zo, dan hier het wel oors geweest. Snapst? Nou, je die wulp. Je wulp. Dus er komt er een wetten. Maar hier die nou straks geweest, dan. Hier? Jesse? Ja, dan hier het oor. Nou ja, ze ben kijk al uit. Of zien ze mooi uitbank kennen. Wat ik mooi vond op het einde van het steek, dat ik maakte dan, het was steeds zachter en het wetter namelijk ik oer. Dus ik feelde dat de meesten het wetter lusting doen. En dat wie eigenlijk precies wat ik graag hoor.